Klaus Tummers, fotograaf, sinds 1983, even in loondienst gewerkt daarna. Zelfstandig fotograaf sinds 1990, maar ook sindsdien verbonden aan Limburgs Mooiste en sinds 2 jaar ook aan Limburgs Mooiste Noord. Ook dit jaar zal ik daar weer langs de route zitten en iedereen individueel pakken. Ja, nu ik weer naar de foto's kijk, de mooiste herinnering eigenlijk aan Limburgs Mooiste is niet specifiek eentje, maar is eigenlijk het feit dat ik iedereen zijn eigen foto gun. Dit is een voorbeeld ervan, ofschoon er 2 zijn, maar daar gaat het om bij Limburgs Mooiste. Je moet een leuke, fijne dag hebben en ik ben blij dat ik daar deel van uit mag maken. Ik vind het leuk om te doen, te zorgen dat iedereen een leuke plaat heeft. Hoi, tennisbal vraag je af, waarom? Nou, vorig jaar zakte ik weg in de modder. Gaat me dit jaar niet gebeuren. Ik krijg een goed weer. Tot in september.